Zo'n 40 Irakezen hebben bij het gemeentehuis in Drachten protesteerd tegen het Nederlandse uitzettingsbeleid. Minister Leers van Immigratie wil ze veromsturen naar Irak. De uitprocedure asielzoekers komen in actie omdat ze benauwd binnen dat ze net veilig binnen in haar heitelongen. Het is elke dag aanslag en bomben. Een 100 meter lang Noors talship is in de haven van Hazen aan. De treinmeester uit 1914 doch de staat aan als voorproken voor de talship races die er in 2014 houden werden. Het zeilschip uit Noorwegen viert bij die race in 100-jarig bestaan. Morgen is het toegankelijk voor het publiek. Zielster Marit Bouwmeester van Watten krijgt Noordzeil voor de Olympische Spelen. Het zeil dat ze kregen van de organisatie hier een tal plooien die er net in jaren. Na een klacht bij het Olympisch Comité kregen ze een naaien in. Bouwmeester is een van de favorieten in haar klasse. Bij het historisch centrum in Ljout is een dagboekje op de wetterkamer van het Joodse famke Marta Feitsma. Het boekje beschreeuwt 1922 en 23. Marta Feitsma, hier op een oud filmpje maken toch een Ljouter Toskendokter, is in de Tweede Wereldoorlog in Auschwitz verstorven. Jong bleef er lang zoel en vannacht zakte de temperatuur rond zo'n 15 graden. Morgen weer een simmerdag, maar je alleen maar zinnen, het wordt dan zo'n 24 graden.